Welkom bij de laatste uitsturing van Mijn Talent, Dien Talent. Joert zoeken we bij een beatboxer en een kunstriedster. Zullen zij er in slagje elkaars talenten uit te nemen? We zullen het zien. Hi, ik ben Deliane Bouma, ik ben 16 jaar. Ik zit op kunstrieden. Ik ben 2 jaar geleden tweede geworden bij de KNSB Cup, de Koninklijke Nederlandse Schaatsbond. Ik vind kunstschaatsen heel leuk. Vanaf mijn 8e zit ik al op kunstrieden. En het lijkt me leuk om een jaar mee te doen aan Holiday on Ice. Ik ben Houten, ik ben 15 jaar. En ik ben begonnen met beatboxen toen ik 8 was. Ik wil graag in mijn optredens en verdere wedstrijden laten zien dat mijn beatboxen net alleen dat het voor de hip-hop bedoeld is en voor mensen uit de stad. Maar dat ik voor een jongen zoals mij is, het warp is heeg. Het moment is onbrutsen dat de talenten ook al geen moedje. Ik ben heel benieuwd wat ze van het oren talent vinden. Ik ga hem nou roepen. Kom maar! Ik ben Deliane, ik doe van kunstschaatsen. En ik ben Houten, ik ben een beatboxer. Oké. Nou, je weet er nou van elkaar wat het oren talent is? En wat vind je ervan? Nou, ik had het net echt verwachten. Nee, ik Maar, helemaal net. En hij heeft er zin in om te kunstrieden en te beatboxen. Ja, ik ben benieuwd wat ik van keer, want ik heb nog nooit beatboxed. Nou, Dus, dan is het extra leuk, denk ik. ja. En Huiden, wat zou je Ja, ervan? ik ben Kunstrieden? echt heel benieuwd, ja. Dat lijkt mij wel leuk. Zit het wat zitten? Ik zeg het wel zitten, ja. Nou, ik wens je hem heel veel succes. Ja, Dankjewel. We zijn hier in Tialf, hier kunstschaats ik. Ik heb hier een diploma en er staan wat basisvaardigheden op. De basisvaardigheden bijvoorbeeld voorwaarts schaatsen en remmen en achterwaarts schaatsen en zitje. Dus daar beginnen we mooi. Ja. Ja. Nou, we zijn hier op Bovenman in Snits. Dit jaar is de studio waar ik altijd oefen voor mijn beatboxen. En uiteindelijk met Deliane dit kennen beatboxen. Wat ik wel in moet zeggen is, Ja. dat kan je me net precies niet in één keer uitgaan. Nee. Want, ten eerste, nou ja, de beatbox net. Nee, klopt. Maar die moel is ik oors als die van mij. En die lippen, die, ja. Ik heb wel hetzelfde gedaan, maar bij klinkt het toch krijg ik niet zo. En dat is het mooie ervan. Oké. Het wordt dus niet dat, maar dan wordt het. Ik denk dat je er hier en daar klaar voor bent. Ik denk het juist net. Waarom hè? Omdat het net zo goed gaat. Maar ik denk dat ook echt wel iets moois formatie. Ik denk het wel. Iets grappigs, ja. Ja, en iets moois. En wat is toch dus gedaan? Dat is sowieso moest dit dan. Dat moest er sowieso gedaan. En het mooiste voor mij, omdat beatbox toch wel een improvisatie iets is, dat er zelf nog even iets tegen improviseert. Maar helemaal zo weet wat het is. Oké, nou ik zou zeggen, in gang.
video. Nou, vet zitten, ja. Box. Hoe is het gaan? Ja, leuk. Ja, goed. Goed. En is het makkelijk of zo moeilijk verwacht? Ik had wel een stuk moeilijker verwachten. Dan heb je natuurlijk altijd bepaalde dingen die ben altijd wel lastig. Maar ik vind het in ieder geval leuk. Dus Oké. Nou, ik ga als eindopdracht voor jou. Dat is een eigen kuurtjes improviseren. Maar de dingen die ik daar heb geleerd. mijn kuren, dat is... Een kuur dat is schaatst op een muziekje. Ja. En dat is ter elementen in dost. En elementen dat binnen visje, ooievaar en alles. En dat is dus de bedoeling. Because you talk pretty, because you make me sick, and I'm not leaving till you're leaving. Oh, I swear there's something when she's probably asking for a reason. Dit is alweer de allerlaatste prijsuitreiking van Mijn Talent Dien Talent. Delianne heeft gekregen hoe hij te schaatsen leert. Hoe vies dat hij dien heeft en welke medaille krijgt hij ervoor? Nou, ik vind dat hij het super heeft gedaan. Hij heeft alles heel snel al leerd. En ja, ik hier gewoon net dacht dat hij het zo snel als zou leren. En omdat zijn inzet heel heeg wie hij wil alles proberen. Ja, ook hem de gouden medaille. Oké. Gefeliciteerd. Nog bezig? Dankjewel. En gefeliciteerd met een gouden medaille. Hartstikke bedankt. Ja. En hij heeft Delianne beatboxen leert. Ja. En hoe vies dat zij die dien en welke medaille krijgt ze ervoor? Ik vond het hartstikke leuk. Ik vond het wel leuk om te zien hoe Delianne alles probeerde en alles ook graag wil doen. En ik heb weer zeker vermaken. Oké. En ja, ze heeft toonde volle inzet, motivatie. Ze kijkt voor mij een gouden medaille. Ja, de video. En met wel even een goed ander natuurlijk. Ja. Nou, gefeliciteerd Delianne. Dankjewel. Nog bezig? Ja. Dit was alweer de allerlaatste aflevering van Mijn Talent Dien Talent. We hebben kunnen zien dat Friesland rijk is om verschillende talenten. Van beatboxen tot jodelen, van surfen tot vierleppen. Maar vallen en opstaan hebben ze hun best doen om eens een keer een oortalent uit te nemen. Bedankt voor het zien en waar wit, ont een andere keer.